Met het VLAN-routeringsvinkje binnen onze AV-switches, maar ook via de routing wizard bij onze smart en fully managed switches, is het relatief eenvoudig om een centraal gepositioneerde Netgear-switch zo te configureren dat deze alle routeringen op zich neemt. Als je de routeringen voor je lokale netwerk door een centrale switch wilt laten afhandelen, geeft dit een aanzienlijke snelheidsverbetering, maar er zijn tevens een aantal punten van aandacht om dit tot een werkend geheel af te ronden. Om routeringen op een netwerkswitch werkend te krijgen, ga ik je in deze video uitleggen wat Statcal VLAN routing is en wat je in moet stellen op je router firewall. Welkom bij Netgear, ik ben Erik en leuk dat je kijkt. Zeker door de opmars van bijvoorbeeld wifi, grafische en multimedia technieken als AV over IP, wordt het lokale netwerkverkeer steeds zwaarder belast. In veel gevallen wordt er bij het MKB de bestaande router firewall, die de connectie met internet verzorgt, gebruikt voor het routeren van lokaal netwerkverkeer. Echter, met de toename van deze nieuwere technologieën merk je dat een internetrouter niet uitgerust is voor de zware taak de routering van al dat verkeer met zich meebrengt. Om deze reden zien we dat er steeds vaker een centrale switch in een netwerk wordt aangewezen als zogeheten core, die op die manier de taak van VLAN-routering op zich neemt. Nu even naar een totaaloverzicht over wat ik met je ga bespreken in deze video. Als basis ga ik eerst even in op de materie van de IPv4-ranges, welke je op je eigen netwerk mag gebruiken. Daarna ga ik met een praktijkvoorbeeld in op het onderwerp statische routeringen. Deze routeringen kan je handmatig configureren op je switch. Op basis van de uit dat voorbeeld opgedane kennis noem ik ook nog even de twee meest gebruikte routingprotocollen. Daarna sluit ik weer af met een resume, waar ik ook nog wat aandachtspunten behandel, dus blijf zeker kijken tot het einde. En heb je wat aan deze video gehad? Geef hem dan graag even een like. Dat geeft mij weer de motivatie om nog meer content voor je te maken. Binnen de regelgeving van IPv4 is vastgelegd dat er twee typen IP-adressen bereiken ofwel ranges zijn, namelijk publieke IP-adressen en privé-IP-adressen. Kenmerkend voor de privé-IP-adressen is dat deze in combinatie met een NAT-router firewall, welke de verbinding met internet verzorgt, niet routeerbaar zijn. NAT staat voor Network Address Translation en NAT zorgt ervoor dat we met slechts één IP-adres een hele locatie aan het internet kunnen koppelen. Voor de eenvoud zal ik de rest van deze video spreken over public voor publieke en private voor privé-IP-adressen. Dan blijven we een beetje binnen het jargon. Alle niet-private IP-adressen worden beschouwd als public, dus laten we eerst maar eens even kijken naar de private IPv4-adressen. Elke IPv4-klasse heeft een eigen private IP-adresrange, namelijk klasse A heeft een volledige 10.0.0.0 adresrange ter beschikking voor private IP-gebruik. Klasse B heeft IP-range 172.16 tot en met 172.31 vrij voor eigen gebruik. En klasse C heeft de range 192.168, waarvan we het adres 192.168.1 veelal standaard als adres tegenkomen als we een router uit de verpakking halen. Dankzij de regel dat een private IP-adres richting internet niet routeerbaar mag zijn, is het mogelijk om een IP-nummer uit deze private IP-ranges dubbel te gebruiken, zolang dat maar niet op je eigen netwerk is. Ander voordeel van de private IP-adressen is dat je deze nergens hoeft te registreren, in tegenstelling tot de public IP-adressen, welke je moet registreren bij de Internet Assigned Number Authority, afgekort IANA, of moet registreren bij een internetregister. Nu je deze basiskennis van private IP-ranges hebt, dan kan ik aan de hand van een voorbeeld uitleggen hoe je binnen een netwerk je eigen statische routeringen kunt maken. Heb je meerdere netwerksegmenten, dan wel VLANs in je netwerk geconfigureerd, dan is het in veel gevallen noodzakelijk dat dit verkeer ook de weg kan vinden naar de andere netwerksegmenten binnen je netwerk of indien van toepassing richting internet. De weg naar andere segmenten of in jargon routeringen worden standaard niet automatisch aangemaakt. Dit betekent dat dit handmatig ingesteld moet worden. Ik noemde het in mijn introductie al. Het inrichten van VLANs die kunnen routeren binnen een Netgear switch is relatief eenvoudig dankzij de VLAN routing wizard. Daarnaast is het bij onze M4250-serie switches, welke een sterke focus hebben op AV over IP, dankzij het speciale AV-menu deze switches het inrichten van VLANs nog eenvoudiger dan bij onze smart switches. Ondanks het feit dat de Netgear switch het configureren van VLANs erg eenvoudig maakt, leert de praktijk dat er na het koppelen van de switch aan een internetrouter de routeringen nog niet volledig werken. Dit komt omdat er naast de routerende switch nog een ander netwerkdevice geconfigureerd dient te worden, namelijk de eerstvolgende router langs het netwerkverkeer passeert. Instrueer je deze router niet dat er op de door jou geconfigureerde switch nog andere IP-segmenten zitten,
dan zal dit verkeer uitdoven als een nachtkaars. Laten we maar eens kijken wat er in de praktijk aan de hand is. Hiervoor kunnen we het best eerst even naar de router firewall kijken, welke het verkeer vanaf het lokale netwerk richting internet verzorgt. Deze router firewall kunnen we opsplitsen in twee gebieden. Hier links zie je de LAN-kant. Dit zijn de Ethernet-aansluitingen van de router firewall, waarop je bijvoorbeeld je PC of een andere switch kunt aansluiten. Deze Ethernet-aansluitingen vormen de basis van je local area network richting internet. En rechts zien we de zogeheten WAN-kant. Met deze aansluiting kun je de router firewall aansluiten op het internet. WAN staat voor Wide Area Network. Wel is er voor deze aansluiting een internet service provider nodig, want deze partij is verantwoordelijk voor het uitgaven van de IP-adres. Overigens worden de netmask en de default gateway voor deze WAN-verbinding ook door de ISP verstrekt. Om je lokale verkeer niet volledig bloot te stellen aan alle verkeer wat er vanuit het internet op je afkomt, heeft deze router een ingebouwde firewall. Een firewall is daadwerkelijk een filter welke opgebouwd is uit regels. Deze regels bepalen welk type netwerkverkeer er wordt toegestaan of wordt geblokkeerd. Dit filter is van toepassing zowel de WAN als de LAN-kant van de router. Als gebruikelijk is de router in dit voorbeeld een NAT-router. NAT staat voor Network Address Translation en de NAT is het mogelijk om met slechts één door het ISP verstrekt IP-nummer meerdere lokale netwerkdevices te kunnen verbinden met internet. Ik gaf het bij de intro al aan. Zonder NAT zou ieder lokaal netwerkdevice een uniek geregistreerd IP-nummer moeten hebben en zonder het NAT-protocol zouden we al 25 jaar geleden uit alle beschikbare IP-nummers gelopen zijn. Bekijken we de LAN-kant van de router firewall even aan de hand van een voorbeeld, waarbij we de router een IP-adres geven van 192.168.2.254. Dit moet natuurlijk een IP-nummer uit de eerder besproken private IP-ranges zijn en we stellen het netmask in op 255.255.250. De default gateway voor dit netwerk is de IP-adres op dit netwerksegment waar al het verkeer naartoe gestuurd moet worden, wat geadresseerd is met een bestemming buiten het lokale netwerksegment. Voor het LAN-gedeelte uit dit voorbeeld zie je dat het gateway-adres, voluit genoemd default gateway, gelijk is aan het LAN-adres van deze router. De router weet terecht naar de rest van het internet en het resultaat hiervan is, op het moment wanneer bijvoorbeeld een PC met een browser het internet opgaat, de betrokken Ethernet-pakketten naar de default gateway, dus de router, gestuurd worden. Zo stuurt je router deze weer door naar de router bij de internetprovider en verder en weer terug. Als je de router als een soort van routeplanner ziet, dan weet deze in dit stadium van de installatie maar twee zaken. Eerste, mijn lokale netwerk is 192.168.2.0. En tweede, alle andere netwerkpakketten moet ik naar de WAN-verbinding, ofwel de WAN-interface van mijn router sturen. De 0.0.0.0 die hierbij ingevuld is, betekent een default route naar alle publieke IP-adressen. De gebruikte naam voor deze wegwijzering binnen de router is overigens een routetabel. Maar nu gaan we het netwerk uitbreiden. We gaan een extra switch betrekken en aansluiten voor dit voorbeeld. Deze switch gaat ingezet worden voor de functie als core switch met VLAN routing ten behoeve van 3 extra VLANs. We sluiten deze switch met poort 1 aan op een van de LAN-poorten van de router firewall die we zojuist besproken hebben. Deze router heeft nog steeds het IP-nummer 192.168.2.254 en nu geven de switch het IP-nummer 192.168.2.1. De situatie is nu dat de router en de switch zich nu in hetzelfde VLAN, wat bij netwerk 192.168.2.0 behoort, bevinden. Dit VLAN heet VLAN 1 en is het default VLAN van elke Netgear switch. Binnen een VLAN kunnen alle devices elkaar automatisch terugvinden, of beter gezegd horen. Dit wordt in jargon een broadcast domein genoemd. Na het configureren van het vaste IP-nummer voor deze switch, configureren we ons eerste nieuwe VLAN, verspreid over deze 8 poorten van de switch. Noemen dit VLAN 20 en activeren VLAN routing. Daarbij geven we als routing interface het IP-nummer 10.10.20.1 op met een netmasker van 24 bit. Dit IP-nummer kunnen we nu als default gateway gebruiken voor dit VLAN en daarnaast configureren we bij dit VLAN ook een DCP-server, zodat de IP-nummers automatisch uitgedeeld worden wanneer een client aangesloten wordt op de switch. De /24 in dit venster is overigens een andere aanduiding die hetzelfde betekent als het netmask 255.255.250. Het netwerk behorende bij dit zojuist geconfigureerde VLAN 20 is nu 10.10.20.0. Daarna sluiten we voor de test een notebook aan op dit nieuwe VLAN.
Vanuit de DCP-server van VLAN 20 krijgt het notebook automatisch een IP-nummer en tot zover is er niets aan de hand. Nu starten we Firefox op deze notebook en we typen het IP-nummer 10.10.20.1 in. Hierdoor zien we de management interface van de switch, dus dit blijkt te werken. Vervolgens willen we naar www.netgear.com of een andere internetsite en we zullen constateren dat het helaas niet goed werkt. Hoe komt dit? En niet minder interessant, hoe los je dit op? Hiervoor gaan we even terug naar het begin van dit voorbeeld. Hier kwamen we tot de conclusie dat de router firewall voor twee gevallen de weg weet, namelijk eerste zijn lokale ethernetsegment, dus VLAN 1 gezien vanuit de router is 192.168.2.0 en voor alle andere verkeer geldt wat niet van IP-netwerk 192.168.2.0 afkomt, moet ik richting internet sturen, want daar weten ze de weg wel. Moraal van het verhaal? Al het verkeer wat van VLAN 20 afkomt, dus van IP-netwerk 10.10.20.0, wordt niet door de router firewall als lokaal verkeer beschouwd en zodoende sterft het verkeer uit. Maar wat kun je nu doen om dit op te lossen? Hiervoor moeten we de routeplanner in de router instrueren dat VLAN 20 zich ook lokaal bevindt. Of in andere woorden, een static route configureren in de routertabel van de betrokken internetrouter. Doe je dit op de juiste manier, dan weet deze router firewall dat VLAN 20 met IP-netwerk 10.10.20.0 ook tot een lokaal netwerksegment behoort. Deze instelling doe je als volgt. Naast de IP-range van het betrokken netwerk, in dit geval VLAN 20, geef je ook het IP-nummer van deze switch op, maar dan wel het IP-nummer van VLAN 1. Want dat is hetzelfde segment waarop de router en de switch zich gezamenlijk bevinden. Hiermee leren we de router dat als deze verkeer van VLAN 20 ziet, dat hij dit moet plaatsen op het IP-nummer 192.168.2.1 van deze switch. Want die weet de weg wel naar VLAN 20. Als dit juist is ingesteld, gaat het browserverkeer vanuit VLAN 20 richting internet via VLAN 1 en komt de respons vanuit het internet terug naar de client, dan weet de internetrouter dat het verkeer voor VLAN 20 naar het IP-nummer van de routerende switch gestuurd moet worden. Deze switch weet waar VLAN 20 zich bevindt en zo komt het verkeer weer terug op de client. Dus op deze manier is het probleem succesvol verholpen. Maak je meerdere VLANs aan, dan moet je hetzelfde principe volgen. Maar let op, via dit voorbeeld heb ik wel een trucje om je het leven wat makkelijker te maken. Maar ik maak de eerste twee VLANs nog even aan. Eerst maken we VLAN 30 en we beginnen weer met 10.10 met de 38 en VLAN 40, waar we ook weer beginnen met 10.10 en de 48. Er zijn wellicht honderden type routers van een behoorlijk aantal fabrikanten die je in het veld kunt tegenkomen, allemaal een andere menustructuur hebben. Maar om je toch een idee van de instelling voor een static route te geven, even een korte demonstratie. Als we de router kenbaar willen maken dat VLAN 20 met IP-range 10.10.20.1 achter de routing interface van onze switch met IP-nummer 192.8.2.1 bevindt, dan loggen we in op de router en kunnen de volgende instellingen doen. Ik druk op Add. Hier zie je een logische naam voor de route, in dit geval VLAN 20. Logische naam is uiteraard beter voor de naspeurbaarheid. Het is een private route, dus ik druk op Private. Hierna geeft de destination IP-adresses aan. Dit is in dit geval 10.10.20.0, want ik geef het netwerk aan. Subnetmask 255.255.255.0. Gateway-adres, dat wordt het IP-adres van de switch, want dat is de router. Dat wordt dus 192.168.2.1. De metric wordt 2, want metric 1 is het adres waarop de switch en de router samen zitten. Metric 2 is een hop verder, dat is de eerstvolgende router achter dit segment. Ik druk op Apply. Willen we de router ook leren dat VLAN 30 ook achter deze switch ligt, dan stellen we het volgende in. VLAN 30, ook weer een private route, 10.10.30.0, 255, 255, 255.0. Deze adres wordt precies hetzelfde weer. 92.168.2.1. Metric wordt ook weer 2. Apply.
En voor VLAN 40 doen we hetzelfde. Apply. En hier zie je dat alle drie de static routes netjes aangemaakt zijn. Maar we willen in de praktijk natuurlijk wat meer flexibiliteit hebben. Of met andere woorden, degene die het beheer van de router moet doen, minder lastig vallen. Dan door het volgende trucje uit te halen. Als je goed naar deze IP-ranges kijkt, wat valt je dan op? En volgens mij heb je het al gezien. De eerste twee cijfers van het netwerkgedeelte van de IP-nummerplan zijn allemaal 10 per 10. En alleen de derde positie van dit netwerkgedeelte verschilt. Als we de volgende static route in deze router invoeren, we geven de route eerst een naam, AV over IP, omdat die naar allemaal AV over IP-segmenten gaat, een private route, en ik geef hier de volgende adresrange in. 10.10.0.0 met een subnetmask, let op, van 255.255.0.0, een gateway-adres van 192.168.2.1, ofwel het IP-adres van de switch. En de metric is weer 2. Samengevat kunnen we door het netwerk op 10.10.0.0 met een netmask van 255.255.0.0 in te stellen, zelf op de derde positie een nummer van 1 tot en met 254 invullen. Zolang we binnen de 10 per 10 range blijven, kunnen we toekomstige nieuwe VLANs achter deze switch configureren, zonder dat we iedere keer opnieuw een nieuwe static route moeten invoeren op de router firewall. We hebben nu handmatig de routes ingegeven, maar er zijn ook een aantal protocollen waarmee je dynamisch je routeringen kunt automatiseren. Voor nu zal ik de meest bekende varianten even noemen. En in de toekomst kan ik, als er interesse is, meer aandacht schenken aan dynamic routing in de vorm van een tips en tricks video. De eerste variant is RIP, wel Routing Information Protocol. Deze kent overigens 3 versies. Door middel van RIP kunnen naburige routers hun routertabellen aan elkaar doorgeven. Deze router-updates worden om de 30 seconden verstrekt. Dit is tevens een van de 2 grootste nadelen van RIP. RIP wordt hierdoor gezien als een luidruchtige, dus bandbreedteverspillende oplossing. Naast dit bezwaar heeft RIP ook geen methode om de snelste route te indiceren en gaande de tijd ziet dat RIP steeds minder populair wordt. Het meest gebruikte alternatief voor RIP is OSPF. OSPF staat voor Open Shortest Path First en kent ook 3 versies. De ontwikkeling van OSPF begon rond 1988, toen men ontdekte dat RIP vanwege de 2 zojuist genoemde redenen niet voldeed voor het internet. In de basis zorgt OSPF ervoor, als er een verandering of een storing binnen de topologie of netwerkverbinding ontstaat, deze binnen enkele seconden wordt gecorrigeerd en zo het netwerkverkeer via een alternatieve route kan stromen. Deze opmerking is niet voor de volledige 100% in de context voor static routing, maar het kan je wel degelijk in de weg staan als je op afstand support moet verlenen op een installatie bij je klant. Dus doe je voordeel ermee, zou ik zeggen. In relatie tot private IP-address ranges is het verstandig dat als je VPN gaat gebruiken, bijvoorbeeld voor remote beheer, dat je niet de meest voor de hand liggende IP-nummers gebruikt. Als je bijvoorbeeld je AV over IP-netwerk op 192.168.1.0 instelt en je moet via VPN beheer uitvoeren en je bevindt zich op dat moment ook op een 192.168.1.0 netwerk, dan is het bij de meeste VPN-oplossingen de praktijk dat je het remote netwerk niet kunt bereiken. Dus gebruik altijd een wat minder voorkomend adres. Om een kleine netwerk lean en mean te houden, wordt de meeste gebruik gemaakt van statical routing. Meestal verandert er weinig in dit type omgevingen en dan is statical routing een prima oplossing. Voor het grotere en zeker redundante maasvormige netwerken is statical routing niet in staat om dynamisch te acteren voor het geval er een link wegvalt of overbelast is. Hier zijn de dynamic routing varianten, zeker als redundantie parten speelt, op zijn plaats. Hiervoor is OSPF een van de meest voor de hand liggende oplossingen en wordt er bij de uitval van een link automatisch de snelste route gekozen. Bij Pro-AV-netwerken komt het vaak voor dat de oplossing verhuurd wordt en op verschillende locaties opgesteld wordt. Heb je meerdere VLANs geconfigureerd voor deze opstelling? Investeer dan in een eigen NAT-router. In deze NAT-router configureer je de benodigde routes en dan ben je eigenlijk klaar voor gebruik. Want als je de wandkant van deze router op het netwerk van de locatie welke internettoegang verschaft aansluit, dan krijg je meestal wel automatisch een IP-nummer en zo kan je toch gebruik maken van je eigen VLANs zonder dat je de beheerder van dit netwerk lastig hoeft te vallen. En bedenk je IP-nummerplan, aandacht en ook toekomstgericht.
Zeker in een AV over IP-omgeving kunnen verschillende AV-hardware-oplossingen elkaar in de weg zitten als ze op hetzelfde VLAN worden aangesloten. Als je je IP-segmenten met enige logica definieert, dan is uitbreiden relatief weinig denk- en configureerwerk. Denk maar terug aan mijn voorbeeld van de static route voor de 10x10 netwerken. En als je verder nog vragen over Netgear hebt, dan zie je hier een overzicht van de contactmogelijkheden. Uiteraard kun je voor Netgear gerelateerde pre-sales vragen bij mij terecht. Stuur me gerust een e-mail en je vragen graag tegemoet. Heb je suggesties voor een nieuwe Netgear tips en tricks video? Laat het me gerust weten onder in de comments. Met deze input gaan we weer aan de slag voor nieuwe, op jou gerichte content. Heb je wat aan deze video gehad? Druk dan zeker ook even op de like-button. Abonneren mag natuurlijk ook. Klik dan ook nog even op de bel, want dan weet je precies wanneer we weer een nieuwe video hebben gepost. Hiermee zijn we weer aan het eind gekomen van deze aflevering, maar mijn werk hier is nog verre van compleet. Dus hou zeker innovatie.netgear.nl in de gaten voor nog meer nieuws. Bedankt voor je interesse en tot de volgende week.